Even geen leuke band of cabaretier op het podium van het Schelde Theater deze dinsdagavond. Maar 3 sprekers die komen vertellen over kernenergie. Ja, het onderwerp over de mogelijke komst van een kerncentrale speelt natuurlijk al een tijdje hier in Zeeuws-Vlaanderen. En vanavond wil de gemeente Terneuzen de inwoners iets meer informeren over het onderwerp. Je kunt volgens mij pas een gewogen oordeel hebben als je genoeg informatie tot je beschikking hebt. En niet iedereen zal dat hebben of heeft er alles bij nagedacht. En ja, ik vind wel dat dit een hele mooie aanzet is. Toch dus nadenken over het onderwerp. Eens horen over de voor- en de nadelen, de risico's. En daar zijn we wel in geslaagd vanavond. Waarom bent u hier vanavond? Gewoon uit interesse. Ik heb de advertentie zien staan en ik heb hem opgepikt. Nou, ik ben hier omdat ik informatie wil hebben over de kerncentrales die ze eventueel hier gaan bouwen. Maakt u zich zorgen over de situatie? Heel erg, ja. Want ik sta niet te popelen om die lelijke dingen voor mijn deur te krijgen. Nee, nog niet direct. Nee. Ik denk niet dat die kerncentrale er komt. Nee. Waar woont u? In Biervliet. Hoe staat u erin in de kwestie? Neutraal. Misschien nou deze avond nog anders, maar ik denk niet dat het de meest logische locatie is, Biervliet. Maar ik ben niet tegen kernenergie. Nee, absoluut niet. Ik ben wat dat betreft een voorstander. Denkt u dat vanavond mogelijk de kijk op die situatie gaat veranderen? Voor mij niet, maar misschien voor een heleboel andere mensen wel. Het is interessant, denk ik. Nou, ik ben bang voor niet. Nee, ik ben redelijk voor ingenomen. Ik wil ze niet hebben. Ik protesteer al 50 jaar tegen kernenergie. Zolang er geen oplossing is voor het afvalproduct, zeg maar. Want ze zeggen wel, douwen over 100 jaar onder de grond. Maar wat gebeurt er daarmee? Nee, zolang dat allemaal niet duidelijk is, ben ik niet te overtuigen, ben ik bang. Nee. Verwacht u dat deze avond uw mening of uw kijk erop gaat veranderen? Ik denk wel meer kennis krijgen, maar niet dat mijn mening verandert, dat denk ik niet. Nee. Maar dan, na het aanhoren van de 3 sprekers... Ik zie nou minder de noodzaak van een kerncentrale. Zeker die tweede spreker die heeft het heel duidelijk toegelicht. We nemen een ontzettend groot risico, kerncentrales bouwen. Dat kost heel veel tijd en geld en de noodzaak is heel dubieus.